Op de N242 bij Middenmeer is gisteravond een 27-jarige man om het leven gekomen bij een ongeluk. Een vrouw raakte zwaar gewond. Het tweetal zat op een scooter en werd frontaal door een tractor met aanhanger geraakt die bezig was met een inhaalmanoeuvre. De man overleed ter plaatse aan zijn verwondingen. De bestuurder van de tractor bleef ongedeerd. Amsterdam wil de beveiliging rond Joodse instellingen verbeteren. Stadsdeel Zuid en de Joodse gemeenschap bekijken op welke punten dat kan. Ook worden er nieuwe afspraken gemaakt over de verdeling van de beveiligingskosten. De Joodse gemeenschap geeft er nu zelf jaarlijks zo'n 8 ton aan uit. Het OM eist tot 14 jaar cel tegen de verdachte van een gewelddadige beroving in Muiden, die het leven kostte aan een 24-jarige vrouw. Haar lichaam werd in februari gevonden langs een fietspad in Muiden. Hoofdverdachte Jordi W. beweert dat hij de vrouw per ongeluk doodschoot. Volgens het OM ging het de drie verdachten om de 10.000 euro die de vrouw op zak had. AZ boekte gisteravond een krappe, maar verdiende overwinning in de Europa League door met 1-0 te winnen van Shakhtar Karagandy uit Kazachstan. Ortiz scoorde het enige doelpunt van de wedstrijd. De ploeg van Dick Advocaat staat nu gedeeld bovenaan in de pool en is vrijwel verzekerd van overwinteren in Europa. Ja, we moeten 1 punt hebben uit 2 wedstrijden met 1 thuiswedstrijd, dus het moet mogelijk zijn. Van de 18 Schotse hooligans die gisteren nog vastzaten, komen er vandaag 6 voor de rechter. De overige 12 worden vrijgelaten zodra ze hun boete betaald hebben. Die kan oplopen tot 500 euro. Rondom de wedstrijd tegen Ajax woensdagavond braken er hevige rellen uit op de Dam. Daarbij raakten 8 agenten gewond.